Hey. Oh, zo, ja. Hey. Ja, geweldig. Nou, goeiemiddag. Ga je maar weer een beetje een noffelijk weekend hoor. Ik heb zeer wel een noffelijk weekend hoor. We hier een vreed feestje, want Bart weer natuurlijk jeetje. Nou, dat moest ik zaterdag wel wat van herstellen. Toen ben ik zaterdag de jongen met mijn broer naar een concert in het Bolwerk geweest in Snits van Therapy. Ja, zo wat. Toen had ik snijden, ben ik echt wat onbekomen geweest, geloof ik. Nee, allereerst even Tiger dank voor alle mooie reacties die ik gewoon had. Goeie. Ja, Tiger dank voor alle reacties. Ik zeg een reactie die zei, kerst ik wat meer van de staartfilmpjes, zonder dat alles dan onscherp is. Nou, op zich vond ik het wel een heel goed idee, ja. En vanzelfs bedankt toen alle mensen die een reactie achterlieten waar ik een yieldbedrag bij zie. Dat is natuurlijk ja, fantastisch. De hele week had ik een Black Friday. Hier heb ik al. Crazy prices, dat is 70%. Je hebt crazy prices? Of bent u niet van deze winkel? Ja, jawel, deze. Ja? Ja, ik zie crazy prices. Klopt toch? Ja, hebt u crazy prices? Ja. Alles is goedkoper? Ja. Oké. Nou, succes hè? Dankjewel. Tot min 50% bij aankoop van minimum €20 weer. Alleen dan ga je meer, haast hier wat van mij. Ga je hier wat van mij te keer? Want de hunkermul denk ik wel een vrouw hier, maar is er wat van mij? Cadeautje. Alleen cadeaus, ja? Niks mannelijks. Nee, we zijn echt een vrouwenwinkel. Ja, hè? Ja. Maar ja, wat je maar wil, hè? Ja, dan maak ik voor een vriendin even wat moois keepje tegen. Ja. Leuk. Maar keep je dan voor een vriendin? Of keep je dan voor een vriendin of keep je dan een beetje voor jezelf? Hè? Ja, precies. Dat bedoel ik. Ja, nee, nou. Van harte welkom. Ja, super, ja, dank u wel. Hier, dat is 50%. Ongelooflijk. Hier we zien. Hier is de Black Friday. Zie je, goeiedag. Heb je er weer al? Ja, dit was van de pre-Black Friday. Dit was de pre-Black Friday en Dus nu is het vrijdag echt... begint de echte Black Friday. Vrijdag pas of is het de hele week? Nee, vrijdag pas bij ons. Oké. Maar volgens mij zijn er sommige winkels die het wel de hele week al doen, maar... Maar bij jullie is het alleen op vrijdag, dan Nee, ook het hele weekend. Oh, het hele weekend daarna ook? Ja. Maar niet de hele week? Nu? Nee. Nee, oké. Nou, succes. Dankjewel. Doet u daar ook aan mee? Nee, niet per se. Ik ga niet extra naar de stad omdat Black Friday is. Maar houdt u het wel in de gaten, de aanbiedingen? Of, Ja, het ligt eraan als ik echt iets nodig heb dan wel, maar verder niet per se. Nee, op welk vlak dan bijvoorbeeld? Kleding. Ja? Ja. Ja, Als het gaat dan wel om kleding vaak. Ja, hè? Want zijn er echt goede aanbiedingen dan met de Black Friday op het kledinggebied? Nou ja, volgens mij is het vaak wel dat ze het eerst de prijs allemaal verhogen en daarna omlaag gooien. Dus, Ja, dat idee hebben meer mensen. Ik spreek met meer mensen die hebben toch een beetje het idee dat je een beetje gefapt wordt. Ja, ik geloof dat niet zo hoor. Nee? Nee, dat is heel vaak met aanbiedingen zo. Dan zeggen ze van zoveel voor zoveel. En dan ga je het nakijken en dan blijkt helemaal niet Als zoveel. bijvoorbeeld eerst de prijs omheen die of zo. Ja, bijvoorbeeld. Ja, hè? Ja. Dus je geeft Black Friday... Ik koop niks. Nee, hè? Nee. Ook gewoon niks. Nee, maar ik vind het een beetje flauwekul. Het duurt ook heel lang. Het is niet alleen vrijdags, hè? Nee, het is ons hele weekend, hè? Ja. Black Days. Hier is het echt Black Week. Maar is het dan de hele week of is het dan op vreed? Je weet het ook net op een gegeven moment. Hier hadden ze waarschijnlijk een stientje eruit heen proberen te gooien. Omdat ze hier dus heel dag geen Black Friday deals hebben. Oh, dat wel. Het is alleen geen Black Friday. Dus daar hadden ze zelfs er wat van maken. Ik wel mooi. €15 korting per BH. Geweldig. Ik ben wel heel benijd. Doe je hem ook mee om die Black Friday deals? Is het echt iets wat je hem op wacht je? Zo van, hey, no Black Friday. No ging echt iets groots keerpje of net? En jij? Ja, vraag je nu aan mij? Ja. Oh, dat is best nog. Nou. Dus, mensen stellen mij nooit een vraag. Nee. Dus dat is nice van mij. Dat jongen. Wat wil je vraag nou dan? Nou, wat doe jij met die Zwarte Koopzondag?
Ja, het is... Vrijdag. Ja, Zwarte Vrijdag. Ja, nou, ik weet niet schrikt wie ik onderwijs naar de EMAC. Ja? Want er hier ze iets wat ik al heb hoor. Oh ja. Dat hier ze goed kepen dus. Ik denk ik zal even bij de EMAC, maar dan zit je gewoon een rij gewoon bij de kassa hier. Dan zit gewoon een rij meisken. Ik kan niet een rij staan, daar ga ik geen zin in. Ik ben een blok jongens, dat de rij dadelijk opgelost is, dan denk ik nog wel een stukje. Ik wil vandaag, heb ik het even over Black Friday. Daarvan doet u ook mee aan Black Friday. Nee, hoezo? Oh, hey, maar. Ik koop alleen maar spullen gebruikt, ik koop niks nieuw. Nee? Alleen gebruikt en waar koop je die dan bijvoorbeeld? Bij Estafette is een heel goede winkel hier in Leeuwarden. Oh. Je hebt in Leeuwarden sowieso heel veel goede gebruiktwinkels, maar ook gewoon van mensen en zo. Maar ik ga gewoon niet graag spullen nieuw, als het niet anders kan. Ik ga natuurlijk ook soms spullen nieuw, maar als het anders kan, dan doe ik het anders. Ik weet ervan, ik ken het fenomeen, maar ik maak er geen gebruik van. Nee? Is net iets wat jou specifiek op winkelje? Nou, Jood wel, want Sjeurs zei maar een nieuwe bril krijgen. En, Moet je een bril, hè? Ja, Dit is net meer goed? nou die zet ik dan ook op mijn neus en dan ga ik naar huis. Wat zei die? Ik zet hem dan ook op mijn neus. Ja. Maar dit is de oude Nee, bril. dit is de oude bril. Ja, maar je wou een niet hebben. Ja. Want dit zit net goed? nee, maar we hier het over Ja. Black Friday. Ja, en ja. dat is dus, dat is Jood Mandje, dus dan is dat even wat oors. Oh ja. Maar ik ga er nooit gebruik van maken. En nou kom ik echt net zo vaak in stad in. Ik ga net zo volle verlet meer van allerhande zaken. Hè? En Black Friday is natuurlijk benamelijk richten op zo volle mogelijk verkeerpje. Dat begreep ik wel, maar ja, op een gegeven moment dan had ik een oog en dan hoeft het niet. Jo, hak een oog? Oké, nou, dit nou. wie het? Ja, zeker. Mooi. Hier, dank en succes met de nieuwe bril, hè? Ja hoor. Grand Optical of zo, dat vind ik ongeveer. Dat is een nieuwe brillenwinkel, denk ik. Maar ja, ze gewoon 24% korting, als er niks met Black Friday. Hier, respect, zei je dus wel. Dus is soms van een nieuwe bril te plakken. Kies 3, betaal 1. Ik vrees me altijd wel af wat mij nog uit met 3 bril, dat je eigenlijk maar 1 tegelijk op een holle hak hebben. En ik moet eerlijk zeggen, ik had hem ook in mij in zo'n aanbieding. Ik 3 bril en ze zijn eigenlijk al 3 waardeloos. Dus ik geef gewoon 1 goede bril. Ben je een lokale ondernemer, dan 3 waardelozen. Waardeloze shitbril. Wat wint? Nee, brek me de bek net, hier heb die bril. Dat is echt net een goede bril. Hoi. Met die accordeon spelen. Die spelen heel mooi. Oh ja, die ja, maar die verderop. zijn echt vaak hier. Die waren van tevoren nooit hier. Nee. Dus ik heb ze tenminste nooit gezien. Ik ben pas zelfs pas. Maar die jongens hebben wel aardig ook wat geluid, hè? Die hoor je wel aardig ver. Ja, ik moet altijd best ver weggaan dat ik ergens kan Ja, spelen. dan spelen ze weer door jou heen Dit natuurlijk. is echt niet zo'n goed plekje. Dat is een beetje te ver van de binnenstad zelf. Maar dat is wel een goede sound hier. Nou, goeiedag meneer. Even onderwijs naar een Black Friday deal? Sorry? Even onderwijs naar een Black Friday deal? Nee man, niet echt. Oké. Even onderwijs naar een Black Friday deal of net? Nee, absoluut niet. Nee. Ah, goeiedag. Even onderwijs naar een Black Friday deal of net? Ja, zoiets. Oh, Saïds. Oh, zit er hè? Er zit nog steeds een rij hier. Je bent inmiddels uit de rij? Ja. Het is slangen, want ik stier niet straks, dus stier ik achter jou. Dus jij krijgt nog een beurt best? Ja. Is slangen? Ik hoop het. Oh. Ik kreeg een melding dat ik virus op de computer had en waarschijnlijk is het spam gebeuren. Oké. En dus hij zei, moet je even die dingen eruit gooien en dan hopen dat dit probleem opgelost is. Mijn collega die zei het al dat op Apple, daar kom je virussen. Ja, dat zegt iedereen. Ja. Maar het is net weer, het is een... Kan ook spam wezen hoor, dat je op een Ja, site zo. bent geweest, dat je dan spam dingetjes krijgt. Ja. Dus ik heb het er nu uitgegooid en hoop dat het probleem opgelost is. Ja, dat hoop ik voor jou. Nou, fijne dag hè. Ja, hetzelfde. Hey. Oh ja, daar Toen kom heen. Oh, hier is de verkeerde. Succes! Ja, verkeerde afslag. Een shot van de straat voor de liefhebber. Vond je het een leuk filmpje door een toem omheen? Hoe meer van de Frieske Vlogger, abonneer je dan. Wel leert. Dit een bedankje achter. Super. Dank hem op. Oei, ja, deze man is een overtreding. Oei, jij wou je net fietsen, hè? Hij is al een half bord. Er zit een halfbord. Nou, het kent mis aan, maar er zit een halfbord. Dat is even zien. Waar is het halfbord dan? Nou, een halfbord, dat is dit gewoon dat het een wandelzone is. Dat is gewoon de regen net goed hier. Maar ik heb een bril had, denk ik. Geweldig.